We spelen vandaag op verplaatsing op de U Hasselt met special guest Robin Merisola. Maar ook onze vaste basisopstelling is er met Marnik, Christophe en ikzelf, Mathies. Welkom bij FC Limburg, de podcast. We zijn op de U Hasselt. Had je ooit nog gedacht dat je naar de universiteit zou moeten gaan? Nee, eigenlijk zelf dacht ik van niet, maar misschien eens om een vriend te bezoeken of zo als hij hier studeert. Maar ik had zelf nooit gedacht. Krijg je er geen goesting van, als je zo ziet rondlopen hier? Ja, ik zei net al dat het lijkt me wel leuk om te studeren. Maar hij zei ook van totdat we in de aula zitten, dan is het iets anders. Wat zou je doen? Wat zou je studeren, denk je? Wat interesseert je zo? Sowieso iets van sport. Christophe, hoe voelt het om naast Robin de Tank Merisola te zitten? Want je hebt hem vorige week zo genoemd, de Tank. Ja, in deze tijden van vele oorlogen moet je opletten met dat soort terminologie. Maar ik vond het gewoon omdat Robin, ondanks zijn jonge leeftijd, dat hij zo'n présence heeft, fysieke aanwezigheid op het veld. En dat was heel duidelijk toen ook tegen Anderlecht, toen hij inkwam. En ik herinner me vooral een fase aan de zijlijn, dat hij even zijn hulp zette, een Anderlecht-verdediger even over die zijlijn liet wippen en gewoon zijn weg verder zette. Op die leeftijd, die fysieke présence hebben, ik ga hem zeker niet vergelijken met Romelu Lukaku op dat vlak, maar het deed me er wel een beetje aan denken. Die was ook zo jong en die schudde ook eens met zijn schouder om een verdediger links en rechts van zich af te schudden, om dan verder te gaan. Nu, voor alle duidelijkheid, Robin kan meer dan alleen maar zijn fysieke présence. Ja, het is wel indrukwekkend, maar wanneer is dat bij jou echt tot jou doorgedrongen? Dat je daar moest aan werken en wanneer heb je de grootste stappen gezet? Ik denk zelf op het begin van corona. Maar toen ben ik ook heel fel met mijn lichaam beginnen bezig zijn. Ook met voeding. Heel veel opgelet. Calorieën en zo, proteïne, die dingen. Maar ook heel veel getraind pompen, lichaamsgewichtsoefeningen. Want ik was toen nog maar 15. En dan, hoe ouder je bent, mocht ik ook meer en meer met gewichten bezig zijn. Dus toen ook daarmee aan de slag gegaan. En ik let ook heel veel op mijn lichaam. Ik vind het ook belangrijk, dus daar train ik ook op. En ik denk dat ik nu een goed lichaam heb, maar het is altijd nog, kan altijd nog beter. Het was al te zien in de zomer vorig jaar, tijdens een van zijn vakanties. Hij hoort het zelf misschien niet graag. Maar toen zijn sixpack, ik denk als Basic Fit of Moose, of wie heb je nog allemaal, als die een advertentie willen lanceren, dan moeten ze bij Robin zijn. Ja, ik denk het wel. Veel uren fitness is aan vooraf gegaan. Ja, zelfs ook op vakantie. We waren met een paar spelers geweest en dan traint je samen. Dat is wel iets wat ik graag doe. Dus we trainen en daarna gaat je iets bezoeken of aanstanders. Vrijdag 2-3 gewonnen op Mechelen. Hoe heb jij die wedstrijd beleefd? Ik denk dat het een heel mooie match was. Zelfs ook voor het support, voor wie dan ook die match aan het kijken was. 2 keer achterkomen en toch terugkomen. Dus dat is heel sterk gedaan van ons. En ook de invallers, voor mij misschien ook. Ik heb misschien niet al te veel gedaan, maar het is de energie die je brengt als ploeg. En als je invalt, moet je zorgen dat je scherp bent. Dat hebben de invallers zelf ook al goed gedaan. En als ploeg hebben we stonden echt als een team. En dat is belangrijk, zeker bij zo'n match. Heb je daar trucjes voor? Want het valt me wel op dat je hebt echt maar 10 seconden nodig om in een match te komen. Hè? Heb je zoiets van manieren om ook tijdens de opwarming bijvoorbeeld, dat je echt scherp bent als je op het veld komt? Voor mij is het vooral de tweede adem. Je moet zorgen dat je tweede adem al bij de opwarming hebt gevonden. Zodat je dat niet tijdens de match moet nog gaan zoeken. Want als je maar 10 minuten krijgt, is het nog moeilijk om die te vinden. Dus goed scherp opwarmen en dan moet zorgen dat je meteen de match komt. Eerste bal meestal simpel spelen, zodat je erin komt en dan zit je meestal vertrokken. Je bedoelt daar dus eigenlijk mee in de opwarming al eens in het rood gaan, of niet? Ja, kleine sprintjes doen, conditie op en af een paar keer, gewoon die dingen. Had je het gevoel van de 2 keren dat jullie achterkwamen van het komt nog goed vandaag? Ja, je ziet het aan de ploeg en je kunt ook een beetje de match lezen en je ziet wel dat er hoop was. Dus we hebben het als ploeg heel goed gedaan, zoals ik zei, en een sterke prestatie van ons. De 2 keer op achterstand komen en dan toch winnen, dat toont dan aan dat het eigenlijk beter gaat nu met jullie, toch? Ja, we zitten ook in een goede flow, dat mag ook gezegd worden. Het is ook een positieve sfeer in de groep, dus dat is alleen maar positief. Hoeveel invloed heeft jullie nieuwe coach Nicky Haij daar al in gehad? Ik denk dat de coach, het gaat heel goed nu. Ook tactisch is een heel sterke coach, vind ik. We trainen ook veel tactisch, maar je ziet ook het resultaat. Dus dan is het goed als het tactisch getraind wordt. En ook in de kleedkamer een veel betere sfeer, wat muziek op, een beetje lachen. Als je verliest, heb je zo'n dingen minder. Is het werken. En nu is het werken met wat lachen en dat doet ook deugd. Ja, onze medewerker Stijn Joris had het er na de match nog even met Brian Heijnen over.
En die zei ook van, het is gewoon het feit dat er een nieuw hoofdstuk is. Hè? Dat er een nieuwe coach, dat gewoon de knop wordt afgezet en je hebt een resetknop, je begint opnieuw. En dan gaan bepaalde dingen, als je dan eens 1-2 keer wint, dan krijg je wel vertrouwen. Hè? En bepaalde nieuwe regels op het veld, naast het veld. Ja, want jullie ontbijten samen. Zonder smartphone. Er zijn een paar regels toegepast, ja. Maar op het begin was iedereen van en dit en dit. Ja. Maar uiteindelijk zijn dat wel goede regels. Bijvoorbeeld geen gsm bij het ontbijt. Dan praat je met elkaar, leert je elkaar beter kennen. Wat de coach ook zei is, zo weet je waar bijvoorbeeld als Saka of Jan de voorzet geeft, dat je daar al een beetje praat waar je die wilt hebben. Dus dat is ook iets goed voor de ploeg. Ja. En dan krijg je een soort van nieuw elan. Hè? En dat is natuurlijk, ik denk dat dat een van de grote voordelen is van een trainerswissel. Ja, klopt. Dat je gewoon een nieuwe wind krijgt en dat je eigenlijk bijna een nieuw seizoen begint. Ja, dat is waar, een nieuwe start, ja. Marnik en Christophe, wat vonden jullie van de wedstrijd vrijdag? Ik vond eigenlijk, de eerste helft was Genk een beetje te afwachtend, denk ik. Dat zei Nicky Haaien na de wedstrijd ook. Ze hadden zo'n beetje een plan van, we gaan Mechelen tot een bepaald punt laten komen en we gaan bepaalde mensen aan de bal laten die we dan in de fout gaan dwingen van balverlies en dan snel omschakelen. Maar ze trok het wel achteruit. En dan kreeg je een beetje het voetbal dat hen niet zo goed ligt. Hè. Als je echt te passief, ze hebben graag zelf de bal. Hebben ze altijd gehad, ze hebben daar ook de spelers voor. Maar na die 1-0 achterstand, dan zag je wel. En weet je, het geluk was ook dat de gelijkmaker vrij snel kwam. Krijg je toch wel wat vertrouwen in de ploeg. Kom nog heel goed weg, een keer met een fantastische vrije trap van Boersma die op de paal gaat. En de tweede helft dan ook opnieuw doelpunt tegen, maar toch heel veel initiatieven erna. Echt wel een verdiende gelijkmaker. En ik denk ook wel een verdiende winning goal. Het was wel... Het is goed voetbal en wat Robin hier ook zegt, van je ziet wel dat er vertrouwen is terug aan de bal ook. Er komt ook meer volk in de baklijn. Dat was een van de pijnpunten. Hè. Jullie was altijd, je zag een actie, Genk, dat gaat dan goed tot aan de baklijn en dan zie je, er staat niemand voor de goal, dus we kappen nog eens terug. Dus nu is wel, denk ik ook wel een van de opdrachten van de coach, dat er volk genoeg voor de goal komt. Klopt, ja, zeker ook de buitenspelers, de wingers, zorgen dat ze in de box zijn aan de tweede paal. Als de spits eerste paal loopt, de 10 pakt de 45 graden, de bal achteruit. En de winger tweede paal zet je helemaal bezet voor de goal, dus dat is wel goed. Je zag dat er meer vertrouwen is, ook in elke paas, vind ik. En op bepaalde momenten zit het dan ook net een beetje mee. Hè? Bijvoorbeeld bij de goal van Bibou, die voorzet van Ito, die wijkt even af. Dan komt hij tegen de paal, in de herneming scoort hij. Ja, dat klinkt als een cliché, maar dat dwing je ergens toch af. Wat vroeger net niet was, is nu net wel. Ook afgedwongen. Ja, het was exact hetzelfde. Inderdaad. Ja. Maar we hebben het over Racing Genk. Ja. En scoren met gelukjes, dat was ook bij de penalty het geval, want hij glijdt weg. Ik weet niet, heb je ooit al glijdend gescoord, Robin? Kan ik niet meteen zeggen, nee. Niet met een strafschop, misschien maar aan de tweede paal zo in binnenglijden, dat zal wel eens... Dat was mijn goal tegen Zulte. Tegen Zulte Waregem. Tegen Zulte, ja. Want bij een strafschop kan dat lelijk mislopen ook als je uitglijdt. Nu was dat was de basis van de treffer, hè. Want anders denk ik dat die... keeper zat wel echt goed in de hoek, maar dus gewoon omdat hij glijdt gaat hij iets hoger. En, daardoor gaat hij binnen. Ja. Beckham heeft het eens voor gehad, denk ik. Hè? Toch? Nee? Het zou kunnen. Bezoek het op. Beckham is meer van jouw tijd nog, Christophe. Ik was er. Dank je wel. En ik denk Robin ook. Dus. Voor uw tijd, dat moet je niet weten. Hè? Ben Krabbe die zegt dat Napoleon is ook voor uw tijd, moet je ook weten. Oei. En nu we gaan terug naar het voetbal. Wat mij opviel bij de penaltyfout, diezelfde overtreding op Caretsas die naar zijn linker kapt, was al 2-3 keer gemaakt in die wedstrijd. Waarom is dat toch zo moeilijk om daarop te verdedigen? Ook al omdat het heel goed uitgevoerd is. Want hij kapt hem dus echt helemaal naar achteren. Het is niet dat hij hem breed kapt. Hè. Het is hij haalt hem helemaal terug. En 2, dat hij het ook op snelheid doet. Hè. Het is in die fase, hoe minder tijd de verdediger krijgt om na te denken, hoe moeilijk het wordt voor hem. Ja, ook dom van de verdediger. Natuurlijk, elke penaltyfout is dom als je zo iemand haakt, maar je moet er gewoon voor blijven. En ik denk toch wel dat je dat moet weten als je tegenover iemand komt zoals Mirisola. Zoals Caretsas? Ja, zoals Caretsas, sorry. Mirisola ook. En zoals Mirisola ook. Op zijn andere voet. Hè. Maar vooral, ik denk ook, Robin, op training zo, dat je dan pas echt ziet van Kos Caretsas, van wat hij allemaal kan en doet. Hè. Van die bewegingen in de wedstrijd komt hij ook dikwijls in die mogelijkheid in die fase, maar op training is dat schering en inslag, denk ik. Ja, er wordt ook op getraind bij Michel Ribeiro, de techniektrainer. Als de training dan gedaan is, gaan we nog een 10-tal minuutjes bij hem. Wat techniekoefeningen met wat afwerking.
En dan zie je wel de technische uitvoeringen en Kos is technisch heel sterk. En ik denk dat Pacaretsas ook invloed heeft. Ja? Ja, het was de strafschop in Utrecht, dacht ik. Dat Kos na de wedstrijd ook zei. Mijn pa zegt ook van... Je probeert wel met recht te blijven. Als u raken, val dan toch. En, dus, Dat heeft hij dit keer gedaan. Hij juichte ook heel intens nadat hij gegeven werd, de strafschop. Verhaal advies. Hij moest ook nog even springen om neer te gaan. Zo. Het was penalty, maar het zag er een beetje komisch uit. Ja. Ja, dat is wel waar. Trouwens, over Pacaretsas gesproken. Ik heb hem onlangs nog eens gezien. En toen zei hij dat hij een trouwe luisteraar is. Hij luistert elke week. Even tussendoor. Dus daarom, ik heb nu net 3 punten verdiend. Die heeft dat gewoon gezegd. Robin, je collega in de spits, Bibou, scoorde vrijdag. Hoe is jouw band met hem? Ja, we zijn heel goed met elkaar. We zien het niet echt als concurrentie. We moeten elkaar gewoon beter maken, ook op training. We doen samen wat aparte oefeningen en zo, maar we zijn heel goed met elkaar. Goede band. Het is wel een onwaarschijnlijk rare situatie. Hè? Jullie zijn begonnen als 4 en 3. En zijn nu 1 en 2 geworden. Dat is helemaal omgedraaid. Is nu ook vertrokken. Ja, klopt. Ja. In voetbal kan het snel gaan, dat is het enige wat je op kan zeggen. Ja. En heb je zoiets van... ik weet wat de coach van mij verwacht en ik probeer dat nog meer te doen dan gewoon mijn eigen spel te spelen, wat ik altijd gedaan heb? Ja, nu is het vooral gewoon, je moet zorgen dat je je tactische taken goed uitvoert. En dan moet je je eigen spel nog er bovenop kunnen brengen. Dus ja. Waar wil je nog echt beter in worden nu, de eerstvolgende weken, maanden? Ja, linkervoet is altijd iets dat je als rechtervoet kunt trainen, dat je nog beter kunt maken. Misschien nog beter de bal bijhouden en zorgen dat ik voor de goal altijd op de juiste plaatsen ben. Vorige week was je alleszins wel al op de juiste plaats. Toen scoorde je en je vierde met een salto. Ben je dan niet bang dat je je blesseert daarbij? Nee, daar ben ik niet bang voor. Je kan hem te goed. Ik doe dat al sinds ik 8 jaar ben. Vroeger was het wel met een flikvlak en een achtwaartse salto. Maar ik kon niet te veel praten, maar dat was 1 keer bij de nationale ploeg was ik uitgeleden met een ratslag en heb ik dat niet meer gedaan. Dus de flikvlak doe je niet meer? Nee, doe ik gewoon voorwaarts. Maar als jullie me willen zien, bij de volgende goal kan ik hem wel nog eens doen. Ja, dat is afgesproken. Ik moet wel nog eens oefenen. Ik moet wel nog eens oefenen dan. Ja, dat is goed. Zeker als je een wereldgoal maakt, dan moet je eigenlijk een flikvlak doen. Ja. En dan zo de L van FC Limburg, de podcast. Hè? Dat is zo mooi. Nee. Nu willen we te veel. Nu willen we misschien heel veel. Ja. Maar ja, je kan een salto. We hebben het er net al gezegd, veel gefitness. Je bent atletisch. Klopt het dat je na je carrière een marathon wil lopen? Dat heb ik niet echt specifiek gezegd, maar ik heb wel gezegd dat ik records wil breken. Of marathon, allemaal gewoon atletische dingen. Gewoon, ja, ik wil blijven trainen. Ik train graag. Als ik train, dan voel ik me goed. Dus ik wil gewoon blijven bezig zijn. Het is niet dat ik ga stoppen en ga een zetel gaan zitten, een beetje eten. Ik wil blijven trainen. Want je houdt wel van die fysieke uitdagingen. Hè? Ik herinner me nog dat je me verteld hebt toen we elkaar spraken dat je pas naar de A-kern kwam en dat je toen zei ook bijvoorbeeld dat je met je papa met de mountainbike een tocht had gemaakt van 100 kilometer. Dat was 100 kilometer, ja. En, want mijn nonno, Nonna, die woont in Genk. En we zijn hun gaan verrassen, zo gezegd. Met de fiets naar daar geweest, via de tuin langs achter binnen geweest. En dan hadden ze gefacetimed in de tuin. En zeiden ze van, dat kan niet. En waar ze naar buiten komen, zagen ze ons iets gegeten. En daarna met de fiets teruggegaan. Ja. En leuk, was dat dan vanuit Zepperen dat je naar daar bent gereden? Of? Vanuit Sint-Truiden, ik woon in Sint-Truiden. Ja, je woont in Sint-Truiden, want je bent afkomstig van Zepperen, klopt dat? Ik heb vroeger bij Zepperen gespeeld, maar ik woon in Sint-Truiden. En ik heb een jaartje bij Zepperen gespeeld, ja. 15 maart is het de derby. Dat is dan voor jou toch ook een speciale match? Ja, ik kijk er eigenlijk al... elke dag opnieuw denk ik eraan. Ik heb echt zin in die match. Ja? En was dat ook al bij de jeugd zo? Want die zijn ook altijd geladen, hè? Ja, maar jeugd was het eerder Anderlecht-Genk of Genk-Anderlecht. Ja. Want dan was ook veel volk langs de zijlijn. Scouts natuurlijk ook, maar dat was de match van de jeugd toen. We hebben ook vragen gekregen van fans. Stef is duidelijk een Genk-fan, want die spreekt in de we-vorm. Hij zegt, halen we play-off 1? Ja, zo'n dingen zeg ik niet graag, maar we zitten in een goede flow, zoals ik zei. En het ligt in onze eigen handen. En we blijven werken, we spelen goed en kijken het match per match. Maar je gelooft er uiteraard wel in? Ja, tuurlijk. Ja, het is wel... als je zegt van in de reeksje, dit is nu wel in de reeksje aan het worden. Hè. Jullie hebben, als je de Europese wedstrijden meerekent, dus je verliest de eerste wedstrijd op Zulte Waregem van dit kalenderjaar. En daarna zijn het nog 5 zegens en een gelijkspel. Dus dan... Dat voel je ook wel, denk ik, hè, in de groep. Ja. Dat daar een bepaalde sfeer dan loskomt en vertrouwen is. Ja, klopt. Ja, zoals ik zei, een betere sfeer in de groep. En dat is alleen maar positief.
Lanito had ook nog een vraag gesteld. Wat is je droomclub om ooit bij te spelen? Mijn droomclub is altijd al Real Madrid geweest. Gewoon om dat stadion spelen en daar kunnen scoren. Voor al die fans zou iets heel mooi zijn. Ook omdat ik Ronaldo-fan ben natuurlijk. En dat is altijd mijn idool geweest. Het lichaam, de training, de inzet, dat is een Het beetje... is, is wel mijn inspiratie, ja. Ja. Ja, ik heb heel veel naar hem gekeken. Ook van dribbelen en zo. Oké, ik ben nu wel niet dezelfde positie als hem, maar ik pak veel van hem op. Je verrast me toch wel een beetje met een Spaanse club. Je hebt Italiaanse roots. Ja, Sicilië, hè, toch? Sicilië, ja, Ja. van Sicilië. Hm. Ja, Spaans, snel voetballen, tiki-taka. Maar gaan stap per stap. Ik kan Ja, ook in Serie A, Italië dus is passeren. geen probleem daar ooit terecht te komen. Nee. Nee, dat is ook Spreek je mooi eigenlijk natuurlijk. nog Italiaans? Nee. Mijn papa spreekt wel een beetje, maar ik ben zelf wel van plan om dat te leren. Zeker toen ik misschien die interesse van AC Milan kwam, was ik al eigenlijk een beetje aan het leren, maar nu bij Genk voorlopig. Ja, uiteindelijk toch voor Genk gekozen, leg eens uit. Ja, ik vond het zelf nog misschien iets te vroeg. Ik vond dat ik nog meer moest bewijzen hier in de Pro League. Dat ik wat meer matchrit moest opdoen dan eens die grote stap te maken. Was wel ook een mooie stap geweest. Dat is ook een droomclub als klein manneke. Maar ik vond het nog iets te vroeg en ik denk dat ik hier nog even bij Genk dat ik nog goed kan ontwikkelen. Ja, ik denk dat procentueel de kans om door te breken altijd groter is als je vertrekt als echt een vaste waarde. Hè? Ja, klopt. Dat is ook waar. Zeker als jonge gast. Ja. Er zijn heel veel jong gasten die jong vertrekken en die het dan toch moeilijk hebben om zich door te zetten. Dat is waar. Maar als je er volle vertrouwen hebt en zegt hem nee, ik kan dat, dan kan het misschien lukken. Maar dat weet je nooit, dat is de toekomst. Het blijft FC Limburg, dus we moeten het ook over de wedstrijd van STVV hebben. Die wonnen met 3-2, net als jullie. Maar in een wedstrijd die bijna niet kon doorgaan door de sneeuw. Vonden jullie het veld goed genoeg om te bespelen? Nee. Nee, ik vond ook van niet. Je zag gewoon dat de bal die niet deed wat hij moest doen. Die rolde niet zoals het hoorde. Die stuiterde niet zoals normaal gezien. De sneeuw bleef ook aan de bal plakken bij momenten. Dus ik vond het heel vreemd dat er toch gespeeld werd. En ik hoor dan ook via vertellen dat ref Nathan Verbomen, dat hij zei van ik ga morgen niet terugkomen, hè, want ik heb nog afspraken. Maar goed, Dat is pas echt een reden om een wedstrijd dus te doorgaan. dat zou ook meegespeeld hebben. Nu, uiteindelijk Zou het zo druk zijn bij zo'n kapper? Of? Uiteindelijk won STVV en dan is dat ook iets makkelijker om door te slikken. En dan werd daar nog altijd heel veel over gepraat na de match. Maar Ik is ben dat wel toch blij anders? dat... Ja. Maar je zag het al van ver aankomen dat het moeilijk ging worden hè, om die match te laten doorgaan. En op weg naar Staaien, de expressweg die was helemaal dichtgeslipt. Strooiwagens die passeerden me. De parking naar Staaien aan één kant, aan de N3, die was gewoon helemaal afgesloten. Omdat de auto's niet boven geraakten, omdat het een flinke helling is. Dus je moest helemaal rond langs de 10 systeemweg en daar binnen rijden. Dus alles wees erop dat het een moeilijke avond ging worden. En dat is ook gebleken. Maar het voetbal kwam het zeker niet te goed. En daar waren beide coaches het ook over eens. Alleen Sven van den Broek, die wilde heel fel wel spelen. Omdat hij bang was voor STVV dan? Ja, STVV is voetballen toch sterker op dit moment dan Zulte Waregem. En Wouter Franke, ja, die wilde natuurlijk niet voetballen. Ik ben wel blij dat de doelpunten op zich... had je niet het gevoel dat het weer een grote impact had. De eerste had dat die natuurlijk moeite heeft met uitverdedigen. Ja, en als hij de bal meeneemt naar opzij, dan lag daar zo'n strook sneeuw waar die bal over hobbelde en dan trapte hij hem maar weg. Mhm. Maar inderdaad, dan moest er nog iets gebeuren. Ja. Maar je hebt zo geen... je kan in zo'n wedstrijd... Je zal het maar aan Dat de de hand bal hebben. echt blijft hangen. Dat hij blijft hangen, er 4 man erbij loopt en dat dan een de bal in een lege goal trapt. Zoiets wil je niet. Ik ben wel blij. Maar het was in het begin, die eerste 10 minuten, had je echt zo het gevoel... Ik had echt het gevoel dat het de eerste voetbalmatch ooit die gespeeld is geweest. Zo van, er zijn 22 mensen en we delen dat door 2. Dan heb je aan iedere kant 11. We zetten daar een wit kader. En nu is het aan jullie om de bedoeling om die bal in dat doel te krijgen. Hoe doe je dat? Ja, we trappen hem zo ver mogelijk weg en we lopen erachter. Zo was het. Zo was het echt. Hè? Gewoon wegtrappen en erachter lopen. Ja, Doe je dat eigenlijk graag, Robin? Zo voetballen in de sneeuw, training en zo. We hebben het eigenlijk niet vaak gehad. Ik heb nog 1 training met coach Pocagnoli. Moesten we zelfs het sneeuw opruimen voordat we mochten trainen. Omdat het nog niet gedaan was. Maar ja, nee. Zeker als het glad is, dat is gevaarlijk voor blessures. We hebben ook 1 match gehad, weet ik nog, bij Jong Genk tegen Beveren. Dat was ook niet te doen. Die match wonnen we denk ik wel 3-1 thuis.
Maar het was veel te glad en was gevaarlijk om te spelen. Dus jij bent blij dat jullie niet in de sneeuw moesten spelen? Ja, natuurlijk. Ja, als het sneeuwt, dan trainen jullie ook binnen, denk ik. Hè? In de hal. We hebben ook binnen een hal, ja. En dan trainen we daar, doen we daar onze dingen. En dan, dat gaat ook. Ja, in Sint-Truiden werden zelfs Gotto en het leger ingezet om het plein vrij te maken. Ja, het zijn toestanden. Hè. Het grote probleem is, vind ik, het is wel voetbal. Hè. Het gaat toch ook wel over heel veel geld. En dan wil je dan toch, en niet alleen geld, ook sportieve eer. Dan wil je toch ook wel dat op een normale en vooral eerlijke manier beslist wordt, zo'n wedstrijd. En hoe slechter de omstandigheden en hoe meer er gegleden wordt, ja, hoe groter de factor geluk wordt. Hè. Ja, want in Antwerpen zag je blijkbaar zelfs de doellijnen niet, waardoor dat de VAR ook niet meer werkte. Ja, dan kan je eigenlijk het niet helemaal op. Nee, dan vraag je je af van, waar zijn we bezig? Maar ik begrijp ook wel, langs de andere kant, dat er gespeeld wordt. Je zal maar het pure praktisch, en niet alleen omdat de scheidsrechter dagelijks iets op zijn agenda staan heeft, maar vooral, ja, er zit wel 10.000 man die onderweg is. En waarvan je weet dat die in het stadion zullen zijn. Laat die maar eens een andere keer terugkomen. Ik begrijp wel dat je dat niet snel beslist van oké, we gaan het niet doen. Maar op het moment dat, en het is vooral, kunstgras is toch ook nog wel heel specifiek. En ik denk dat het zal wel vrij glad geweest zijn ook. Dus ja, schoeisel en zo. Dus het ligt allemaal niet, het ligt gewoon allemaal niet voor de hand. Ik vind echt, het is het waren ook heel moeilijke omstandigheden, omdat die sneeuw, het was ook plots allemaal. Hè, dus gisterenmiddag tot 3-4 uur was er in Sint-Truiden niks aan de hand. Hè. Dus, nee, maar het was plots, maar het was wel heel veel voorspeld al. Ja. Dus het is niet zo dat je eigenlijk verrast mocht zijn. Nee, maar dan is het raar om 4 uur te zeggen van we gaan... Je kan wel zeggen, bijvoorbeeld naar de fans toe, hè, van zorg dat je op tijd naar het stadion afgaat. En ga dan allemaal tegelijk naar huis, want we shotten niet. Dus ik kon maar zeggen, het is gewoon heel moeilijk. Sergio Mieni zei bij ons in de krant ook van, zet dan overal de veldverwarmingen maar een paar dagen voorhand op. Maar zo werkt het niet als het zo fel sneeuwt. Ja, dus het is niet zo dat die ondergrond dan in één keer 40 graden is, hè, waar dat op valt en dat wegsmelt. Dus je kan, als het heel rustig sneeuwt, dan smelt dat wel weg, is er geen probleem. Maar als het zo fel is als gisteren, dat hoopt zich op. En daar is dus, soms is het heerkracht. Hè. Ik heb het 1 keer meegemaakt, denk ik. 1 keer minstens in Luxemburg toen met de Rode Duivels. Dat is intussen 20 jaar geleden precies. In 2006. Met René van der Rijken. En toen viel de sneeuw ook met bakken uit de lucht. Wedstrijd begonnen en na een uur is die toen stopgezet, gewoon omdat het niet meer ging. Moet eigenlijk ook. Die beslissing moet je durven maken. Ja. STVV leek in het begin ook wel onder de indruk van de omstandigheden, maar daarna werd de knop omgedraaid en ondanks dat ze 0-2 achter stonden, zetten ze de wedstrijd nog volledig naar hun hand. Hè. We hebben het er straks hier gehad over vertrouwen. Ja, bij STVV, die lopen echt ervan over zelfs. 0-2 kruipt niet zozeer in de hoofden. Hè. Dus ze blijven gaan en dan heb je dat tikkeltje geluk en dan moet je dat natuurlijk ook afdwingen. En dan heb je het geluk dat de scheidsrechter speler uitsluit bij die 2-1. Vond ik licht. Had ook geel kunnen geven. Ja, was een strenge beslissing. Was een heel strenge beslissing. Nu, STVV startte, ze waren meer onder de indruk van de omstandigheden, had ik het gevoel. En ze hadden er meer op gerekend dat er niet gevoetbald zou worden dan Zulte Waregem. Dat gevoel had ik wel ook. Ja. Wouter Franke, die ook in die beginfase met die goals, die nog heel veel bezig was met de 4e ref. Van waarom voetballen we? Je ziet toch dat het niet kan. Maar die heeft dan ook wel snel de switch gemaakt. Want hij had ook wel door, we zijn aan het voetballen en we zullen blijven voetballen. Dus moeten we het pakken zoals het komt. En dat hebben ze ook dan wel gedaan. Die 1-2 die komt dan wel een beetje uit de lucht vallen. Maar de 2-2 en dan de uitsluiting. Toen had je wel het gevoel van STVV gaat dit na de rust met 11-10 gaan ze dat wel over de streep trekken. Ja, Robin, heb jij de strafschopfase gezien van die wedstrijd? Ik heb een deel van de match gezien, ja. En wat vond je het rood? Ik vind, dat is eigenlijk een dubbele bestraffing. Dus ik vind dat als je penalty fluit, is het een gele kaart en geen rode. Dat blijft een rare regel, hè? Dat voor keepers telt. Dat er geen dubbele bestraffing is, maar bij spelers... Maar soms weet ik het zelf niet meer. Dus het ligt aan de scheidsrechter die keuze. Ik denk dat de scheidsrechters het zelf soms ook niet meer weten. Ja, het is niet meer eenvoudig. Zoals gisteren die fase bijvoorbeeld met de strafschop. Ja, die moest hij zelf toch zien. Hij stond echt in de lijn. Ja. En we hebben het in het verleden al eens gezegd, dat de scheidsrechters door de VAR toch te passief fluiten gewoon. Ja, absoluut.
Wat ook opviel was dat opnieuw de wintertransfer de winning goal maakt. Nu met Mbesso. Dus ja, de wintertransfers zijn waar geweest voor hun geld. Hè. Nu al. Ja. Als een verdediger al gaat scoren, ja, dan helemaal. STVV was wel voor de wedstrijd al zeker van play-off 1. Zo slagen ze erin om in de eerste editie van de play-offs en de laatste editie van de play-offs bij de eerste 6 te zijn. Dus ja, straf hè. Heel straf, Aibel. Fantastische prestatie. Ik kan dat niet genoeg onderstrepen, denk ik. Als je ook ziet van de regelmaat, hè, en als er dan eens een mindere match tussen zit, de week erop, staan ze er terug. Gaan ze opnieuw door op in de heel herkenbare dingen. Ja, je ziet ze... Ik zie de terugval die iedereen buitenstanders al lang voorspellen. Ik zie hem er nog niet aankomen. Ze hebben volgende week wel een lastige wedstrijd. Namelijk op Dender. En dat is echt waar je lacht. Maar dat is, maar ik zie Robin knikken. Dender lastige wedstrijd. Als je klaagt over sneeuw op het veld, ik denk daar hebben ze geen sneeuw nodig om een slecht veld te hebben. Hè? Ja, nee, het veld is daar inderdaad niet zo heel goed. Ook een verre verplaatsing natuurlijk. Ja, Dender is altijd een moeilijke match. Ja, ook er zit geen volk. Het is zo, het is een heel aparte. Hè? Het lijkt een beetje zelfs op een oefenmatch. Ja. Begin van het seizoen, zorgen dat je klaar bent voor de competitie. Mm. Ja, dan maakt het soms moeilijk. Hè. Ja. En ik weet niet of ze het bij elke thuismatch doen of alleen toen ik daar was. Want ik moet toegeven dat ik er niet meer op gelet heb. Maar ik heb er een match gedaan en zo gezegd de harde kern of de spionkop, die verhuisde tijdens de rust gewoon. Het mag niet meer. Het mag zo. Ik heb het met Pendersen meegemaakt. Vorig jaar, denk ik. Ja. Dat is plots bij de rust achter de andere goal naar de gestaan. andere goal. Ongelooflijk eigenlijk. Hè. Ja. Dus dat mag niet meer. Nee. Jij speelt natuurlijk bij Genk, dus dat is moeilijk om je daarover uit te spreken. Maar hoe kijk jij naar dat historische seizoen van STVV? Verrasten ze jou? Ja, ze zitten in een goede flow en als je daarin zit, speelt je met vertrouwen. En ik moet zelf ook toegeven, ze spelen erg goed voetbal. Het is ook het beetje geluk dat ze mee hebben. Bijvoorbeeld gisteren die goal, de 3-2 de corner. Ze maken die goal. De speler staat misschien voor het zicht van de keeper. De goal toch nog goedgekeurd. Ja, dat beetje geluk moet je ook hebben in het voetbal. Dat is iets wat wij daarvoor niet hadden en nu bijvoorbeeld wel. Ja. Het zijn zo van dat was echt een 50-50 beslissing. Ik vind wel dat de scheidsrechter de juiste beslissing neemt, omdat de keeper hem sowieso niet kan pakken. Hij staat wel in het gezichtsveld, dat klopt, maar hij zou er nooit aangeraakt zijn. En ik vind dat eigenlijk in die beslissing dat de basis moet zijn. Ja, als je een doelpunt maakt buiten het bereik van de doelman, dat hij altijd zou moeten tellen, ook al staat daar nog iemand waar hij niet moet staan. Nu bij STVV, de punten spreken ook voor zich. Hè. 51 punten is echt ongelooflijk. En de reguliere competitie is nog niet gedaan. Ik geloof, als ik goed gekeken heb, dat ze er vorig jaar 31 hadden tijdens de hele reguliere competitie. En tijdens het hele seizoen, dus met de play-offs bij, 41. En ze zitten nu al aan de 51. Het was wel niet allemaal positief. Gisteren, Zulte Waregem, die hebben gepost dat Jozef Opoku racistisch bejegend zou zijn door een STVV-fan. STVV reageert dat op de beelden die zij hebben gekregen werd enkel naar de scheidsgroepen, niet naar de spelers. Het zijn spelers. dezelfde beelden trouwens. Ja. Hè? Ja, dus het zijn de beelden gaat over die beelden. Ja, het zijn de beelden die Zulte Waregem aanhaalt om te zeggen dat er sprake is van racisme. Die hebben ze doorgestuurd naar STVV. En die beelden, daar zegt STVV... Maar maak je zin af, Matthijs? Ja, dat er naar de scheids is geroepen, dus dat het geen racistisch is. Ik hoorde ook wel arbiter. De scheidsrechters zijn geen ander ras. Nee. Dus dat mag... Ja, je mag ook niet naar de scheids roepen, nee. Maar Ja. ik bedoel, ik hoopte toch dat het inderdaad geen racisme was. Absoluut. Racisme, we hebben het er al een paar keer over gehad. Hè. Laat ons absoluut hopen dat dat achterwege blijft, overal. En laat ons hier, denk ik, de STVV-fans het voordeel van de twijfel geven als die er nog mocht zijn. Ja, als dit het beeldfragment is waar Zulte Waregem het over heeft, ja, dan heeft Zulte Waregem zich gewoon vergist. Dan mogen zij wel aankaarten dat die STVV-fan zich richtte tot de scheidsrechter en dat niet kan. Maar ik vind dan toch ook dat Zulte Waregem 2 keer moet nadenken voor ze zo'n beschuldigingen uiten. Dat zijn toch zware beschuldigingen die de STVV-fans in een heel slecht daglicht stellen. Dus ja, vind ik toch dat je even moet nadenken. Ik weet ook niet of het nog te maken heeft met het gekibbel van gisteren nog, omwille van de sneeuw en zo, want dat ging er ook soms bitsig aan toe, wie er nu gelijk had. En dat er maar aan één kant geveegd was, blijkbaar, ja, ook tijdens de inderdaad, rust. dat werd dan ook opgeraakt. Enkel op de kant waar Sint-Truiden zou moeten aanvallen. Ja. En daar, Sven van den Broek zei, slimme zet van Sint-Truiden. En dan vroeg een journalist aan Wouter Franke, is dat dan nog eerlijk? Ja, toen Wouter Franke, je kent hem wel een beetje, dan is hij gepikeerd en dan
dan komt hij wel sterk uit de hoek. En toen zei hij ook van, we hebben maar een kwartier en we hebben gedaan wat we konden, maar iedereen mocht helpen ruimen. Hè. Zei hij. Ja, als je maar een kwartier hebt en je begint per ongeluk aan die kant, als je niet verder raakt, ga je niet verder. Hè. Nu, het was ook voor Zulte Waregem was meer daar actief in de verdedigende zone dan in de aanvalzone bij hen. Dus ja, eigenlijk hebben ze, Er ook nog voordeel uit. hebben ze geruimd waar Zulte Waregem ook voetbal. Goed, dan zitten we al aan de speler van de week. Ik ga bij Robin beginnen. Wie is jouw speler en waarom? Voor mij Konstantinos Karetsas, omdat ik vond dat die penaltyfase was een belangrijk moment voor ons in de match. En dankzij zijn actie hebben we de 3-2 kunnen scoren en ook in het algemeen heeft een heel goede match gespeeld tegen Mechelen. Ja, jullie kennen elkaar heel goed. Hè? Verrast hij je nog? Of jij weet al langer wat hij kan? Koos en ik kennen elkaar een beetje. Als we tegen elkaar staan op training en we spelen kleine matchjes, we geraken elkaar. We gaan doen bijna nooit een actie tegen elkaar, want we weten wat we gaan doen. Dus, maar ja, zoals ik zei, technische speler, die kan soms wel voor verrassing zorgen. En hij heeft heel goede voeten. Hij wordt een stuk efficiënter ook op stilstaande fases. Dat valt me wel op. Als je de eerste maanden van jullie seizoen hadden jullie het heel moeilijk met. Scoorden jullie heel zelden op een stilstaande fase. Nu hoekschoppen en zo. Dat zijn al redelijk wat. Ja, klopt. Dat is nu ook een wapen geworden van ons. Ja. Ook met Daan, die daar... die twee hebben een heel goede connectie. En er wordt ook op getraind bij stilstaande fases. Koos heeft ook een goede trap, dat weten we allemaal. En dat is nu ook een wapen. Ja, en als iedereen verwacht dat hij de bal op het hoofd van Daan schildert, dan neemt hij Ito, een van de kleinste, uit op. En zelfs dat lukt. Ja. Maar is dat dan ook getraind? We trainen zoveel dat je elke optie wel een beetje hebt. Dus ja. En weet je wat hij gaat doen? Want hij steekt dan zijn hand op, hè? Zag ik. Hè? Karetsas. Ja. En dan komt die bal aan de eerste paal. Maar ik zag bij een volgende fase, was het zelfs bij een van de goals, dat hij zijn hand opnieuw opstak, eentje. En toen gaf hij hem wel naar de tweede paal. Nee, dat wordt allemaal op getraind. Dat is allemaal codetaal. Maar dan moet je er toch ook mee bezig zijn, ook als bankzitter. Ja. Je moet echt wel mee zijn, hè? Ja, dat is wel heel cruciaal. Je moet naar de match kijken, je moet kijken wat er gebeurt. Je kunt niet zomaar gaan dromen. Nee. De codetaal moet je meeblijven. Ja. Toch een beetje studeren dan. Je zegt dat jullie geen acties tegen elkaar kunnen doen op training, dat je weet wat de ander gaat doen. Dus met andere woorden, jij zou niet zijn uitgekapt in de 16 door kijk, dat gebeurt wel eens, maar het is nog niet... wat ik me kan herinneren, is nog niet dat hij mij een pan heeft gegeven of zo. Ik wilde juist vragen. Nee. Dat dan... En als het gebeurt, dan ga ik achter hem aan. En andersom is het ook, denk ik. Maar je hebt hem ook nog geen panna gegeven? Nee, ook nog niet. En hij achter jou, je hebt wat fysieke voordelen. Ja, hij heeft andere voordelen, ik heb fysiekere voordelen. Ieder zijn ding. Ja. Marnik, wie is jouw speler van de week? Ik ga voor Brian Heijnen. Ik vind het onwaarschijnlijk wat hij doet, dat hij nu in een aangepaste rol ook weer zo bepalend is. En dan heb ik het niet gewoon over dat doelpunt. Maar nu speelt hij pre-assist. Pre-assist ook. Heel goede opening. Ja, die bal die opent op Ito. Maar ook gewoon die rol, hoe zich daarin schikt. Als je dan ziet op het einde van de wedstrijd, hoe je dan echt als stofzuiger voor die verdediging nog heel veel ballen gaat weghalen, altijd zuiver inspeelt. Terwijl hij eigenlijk, vind ik, op zijn best is als 8. Maar op dit moment, omdat de coach en hem en Heijmans en Karetsas op het veld wil, is hij een 6 geworden. Brian is wel echt een topper. Hè? Ook als kapitein, hij doet dat, ze zeggen dan leading by example. Het is niet ene die veel gaat roepen of veel gaat babbelen, of vergis ik me? Nee, maar Brian zegt wel als je inkomt, je zegt waar je moet zijn en wat je moet doen, waar je press moet zetten. Maar je ziet pas wat je aan Brian hebt als je hem mist. Als je een match zonder hem speelt, dan zie je hoeveel die voor de ploeg betekent. Ja, het is een fijne ook om in de ploeg te hebben, denk ik. Hè? Ja. Iemand die zo zuiver, zo balvast is. Ja, klopt. Ja, dan heb je gelijk. Christophe, wie is jouw speler van de week? Ja, ik kies dan voor Besso. Omwille van zijn doelpunt ook. En ja, bij de tweede treffer ging hij wel een beetje in de fout, liet hij zich in zijn rug pakken. Maar hij zet dat dan recht. Hij speelde ook alsof hij al heel het seizoen bij STVV voetbalt. Dus dat moet je toch maar doen als je van Beerschot komt en dan in één keer in een nieuwe ploeg wordt gedropt in de winterstop. Dan is dat toch niet zo vanzelfsprekend. Dus daarom Besso. Matthijs, je hebt toch gezien wie er bij ons zaterdag groot in de krant stond? Hebben we het weer gedaan? We hebben het weer gedaan. Hè? Een fantastisch verhaal trouwens, hè? Over Buffon, die hem destijds begeleidde bij PSG. Maar hij stond er en hij scoorde.
Voor alle duidelijkheid, Robin, iedereen die wij in de krant zetten in het weekend, die scoort dan ook dat weekend. Dus je weet wat gedaan. Dus donderdag na de wedstrijd Begin maar. spreken we elkaar in Wat Zagreb. artikel. Dan hebben we het nog eens over die salto. Ja. Die flikvlak. Goed, we gaan naar 1B gaan. Daar heeft Lommel met 2-0 gewonnen van RSCA Futures. Robin van Duiven, de jongere broer van Jason van Duiven, debuteerde met een goal en een assist. Wat een droom voor die familie. Hè? Ja, en het grappige is dat dan Jason moest rechtsback spelen. Om Robin zijn plaats te kunnen geven in de spits. Naast de Son of God. Hè. Dus ja, het is wel een heel straf verhaal. Ook ja, achteraf, ja, je ziet ze dan ook al met hun tweeën stralen. Het zou wel super zijn, denk ik, hè, met je broer. Ja, Zo. dat is een droom, zeker ook als ouders. Als je ziet dat je twee zonen op het veld staat, dat is iets heel mooi. Jouw broer voetbalt ook? Ja, klopt. Hij speelt bij Zepperen. Bij Zepperen Brustem nog. Ja. Patro IJzen, die hebben ook van een belofteploeg gewonnen. Van 2-3 bij Club Next. Veel doelpunten dit weekend. Patro heeft nu 43 punten, Lommel 42 punten. Die twee zijn elkaar wel waard, hè? Absoluut. En ja, ze hebben een hele goede zaak gedaan. Ook een beetje dankzij Jong Genk. Ja, ze gaan erbij zijn, hè. Hebben wel langer voorspeld in die play-offs. En het gaat heel spannend worden. Nu ook weer een Angolan die zich leep in de baklijn, penaltyfouten uitlokt. Heeft toch wel zijn impact. Weer Rousseau, die 2 keer scoort. Dan Persinenko met de winning goal. Het was denk ik wel een moment zoals dit ook wel heel belangrijk punt. Je moet zo net op tijd voorkomen dat je die laatste match moet winnen. Dus dat je nu een klein beetje toch wel een voorsprong hebt. Zodat je al rustig kan opbouwen richting die play-offs. Jong Genk dan, die hebben met 2-0 gewonnen van Club Luik. Maar dat was met Congolo, Bangura, Settelberger, Adideji Sternberg en Erabi in de basis. Is dat geen competitievervalsing? Ik kan me inbeelden dat ze bij Club Luik daar niet mee kunnen lachen. Gaëtan Engelbert kon er inderdaad niet meer lachen. En ik begrijp hem helemaal. En ik denk als er mensen zijn die iets hebben tegen U23-ploegen in 1B, dan vind ik dit het enige argument dat ze hebben. Want ik vind het voor de rest wel heel belangrijk dat als je ziet dat er heel veel jonge Belgen nu profvoetballer zijn en een belangrijke stap zetten in hun carrière, dankzij de U23. Het beste voorbeeld zit hier aan tafel. Voilà. Ook, hè. Dus, Heb je er veel aan gehad bij Jong Genk, die minuten maken? Ja, ik vind zelf van wel. Dan leert je het professioneel voetbal kennen. Eerste jaar is een beetje kijken, want je komt er pas een beetje invallen, soms starten. En dan het tweede seizoen, ja, dan maak je echt je stappen. En als je klaar bent, kun je de stap naar de eerste ploeg maken. Anders blijf je daar verder ontwikkelen. Ja, en dan krijg je te maken met nog de echte mandekkers die wat kilometers op de teller hebben en die alle trucken van de voor bovenhalen. Dat heb je nodig, denk ik, hè, die stap. Ja, ook mijn eerste match daar, weet ik nog dat er op mijn enkels werd getrapt. Als je je arm zet om af te dekken, dat is op je arm slaan van die dingen, maar dat hoort erbij in het voetballen. de eerste keer is dat schrikken, denk ik. Ja, tuurlijk. Even omkijken van wat doet hij nu, maar daarna zit je het wel gewoon. Ja. Nee, maar we hadden het er net over die U23. Als je dan ziet, zoals Club Luik nu, als Genk de wedstrijden ervoor tegen hun rechtstreekse concurrenten speelt en dan zonder spelers van de A-kern en nu met, dan vind ik wel dat ze daar terecht een probleem hebben. Ik begrijp natuurlijk ook wel Nicky Haaien, want die moeten minuten maken. Zij hebben het grote voordeel nu bij jullie, bij Genk, is dat de invallers hun rol spelen. Je hebt dat gedaan. Steukers, Sor, allemaal heel belangrijk geweest. Maar je wil als coach er zoveel mogelijk van die spelers hebben die er kort tegenaan staan. En je kan niet iemand, denk ik, 5 weken 0 minuten laten maken en dan verwacht dat hij er plots staat. Hè. Dus het is heel belangrijk dat je af en toe wat ritme hebt. Ja. En dan, maar ja, als je ze dan allemaal tegelijk zet, dan begrijp ik ook wel dat je als tegenpartij daar... want de ene keer de 2-0, dat gingen ze niet afgeven. Hè. Met Bangura, Zattelberg heb je wel wat controle natuurlijk. Ja, en voor de duidelijkheid toch, Racing Genk houdt zich wel aan de regels. Ja, het mag Dus wel. wat dat betreft, hadden de regels dan misschien anders moeten opgemaakt. het is, Strenger nog. Ja, het zit op 3 niveaus, denk ik. Hè. Je moet mag je niet een aantal minuten in een seizoen maken. Dan heeft dat nog eens te maken met de speeldag ervoor. Hè. En dan met de speeldag zelf. Is ook niet iets van de Europa League? Ja, Dat je sowieso niet in de Europese selectie opgenomen bent voor de ik weet UEFA niet. of wat. wel, dat denk ik wel. mag wel. Ja, dat Ja. denk ik wel. Ah. Maar dat kan niet anders, want daar je zit Zattelberger sowieso. Ja, maar je hebt in Europa League heb je ook, zoals Genk heeft daar ook een A- en een B-groep in. Hè? Dus spelers die dan zelf zijn opgeleid. Ja. Maar dat heeft er niet echt mee te maken, denk ik.
Maar ik denk wel dat als jij Club Luik zijt en de wedstrijd gaat beginnen, een uur voor de match, krijg je het wedstrijdbad. Dat is wel... je traint een hele week tactisch op die spelers, wat die kwaliteiten zijn van waar je tegen gaat spelen. En dan zit je dat, dat is een verrassing. Dus niet om mee te lachen voor hen. Dan stel ik voor dat we nog naar de lagere reeksen gaan. We hebben het hier vandaag al een paar keer over Zeppere-Brustem gehad. Ik weet niet of je broer heeft meegespeeld dit weekend. Nee, hij speelt nu bij de U17. Oké. Hij speelt nog niet bij de A-kern, want die hebben in het absolute slot hun winst weggegeven. Maar op de beelden lijkt het erop dat turnoutkeeper De Vree scoort met zijn vuisten. Heeft iemand de beelden gezien? Ja, ik heb ze gezien en ze zijn niet zo heel duidelijk. Maar wat mij verbaasde, was dat er weinig protest was op het moment zelf. Ja? En dan op een bepaald moment begint er één speler naar de scheidsrechter en dan volgt de rest ook. Die bal viel ook heel raar binnen. Ja, die viel Maar heel raar. het is Heel hoog en dan viel die achter iedereen. Het is niet duidelijk, vind ik, of hij met zijn vuisten de bal wegbokste of dat hij door zijn vuisten ging en op iemand zijn hoofd kwam. Ja. Zo, En ik heb het van gevoel iets te ver. dat de keeper van Zeppere-Brustem zelf ook nog met zijn vuisten de bal binnenduwt. Dus het was een hele rare situatie. Ik weet niet, volg je een beetje de resultaten van die ploeg nog? Nee, dat zelf niet. Maar mijn vriend speelt zelf ook al bij de belofte van Zeppere. Die match ga ik ook al kijken, maar van de eerste ploeg... Nog niet, totdat je broer en kameraad daarbij zijn. Ga je eigenlijk nog kijken naar de jeugd in Genk? Ja, soms na training. Ik ben graag op de club, ik doe daar mijn ding, herstellen, een beetje oefeningen. En dan denk ik, soms zie ik een match bijvoorbeeld op een zaterdag en dan ga ik eens langs, ga ik eens kijken, wat oude trainers zien, iets zeggen. En dan kijk ik de match en vind ik wel leuk om te kijken. Ja. Ja, ik denk ook dat dat leuk is voor de spelers zelf, want zij kennen je ook. Zij zien dan dat je nog interesse hebt in hen en in hoe het geweest is. En hun doel, waar zij willen geraken, zien zij in jou dan. Ja, klopt. Soms als je langs de zijlijn staat, zit je ineens, ze gaan dan feller opwarmen. Om dat misschien een eigen beetje laten zien, maar goed. Zelf had ik dat ook vroeger, als ik ineens de trainer van de eerste ploeg zie of een paar spelers, dan moet je ook laten zien. Wie was jouw idool zo vroeger? Vroeger, Jelle Vos was er altijd. Toen ik in het stadion gekeken zelf, was dat iemand waar ik naar opkeek. Ik had er ook een truitje van. Maar ja, er waren veel spelers, veel goede spelers bij Genk. Dus, Ik heb me laten vertellen, zat jij in de buurt van OO ergens? Ja, ik zat in O, midden OO. Ja. Want ik had mensen die me nog verteld hebben dat ze in OO zaten en dat jij daar vroeger in de buurt zat en dat voor hen nu ook wel speciaal is. Dat degene die vroeger vlak bij hen zat, dat die nu de doelpunten maakt. Dus, maar dan heb je ook wel dat gevoel, hè, als je zelf in het stadion hebt gezeten, als je supporter geweest bent, dan is die band toch nog sterker dan voor iemand die komt. Dat maakt het extra chic, hè. Want vroeger keek ik hoe dat was en als de speelscore stond ik recht voor hun. En nu score ik en staan de mensen recht voor mij, dus dat is heel mooi. Ja, word je er ook op straat dan nog over aangesproken? Heb je in Sint-Truiden er bijvoorbeeld last van? Mensen herkennen nu, maar de meeste Sint-Truiden is niet echt heel groot, dus we kennen elkaar allemaal een beetje. Ja. Maar bijvoorbeeld mijn broertje is ook al en een paar vrienden dat op school bij hun door wordt over gepraat. Van dat ik bijvoorbeeld tegen Anderlecht had gescoord. Maar ja, dat is in het voetbal. De ene week wordt over gepraat, de andere week is het weer, Ja, en ik vind ook eigenlijk ook dat we eindelijk eens een beetje fier mogen zijn op onze eigen club. Want we hebben het er al eens een keer over gehad, denk ik. Ik vind er zo een anticultuur bij supporters. Van als je bij Genk bent, moet je sowieso tegen Sint-Truiden zijn. Als Genk Europees wint in de Europa League, dan hoor ik nog steeds zo dat liedje anti-standaard en anti-STVV. Dan denk ik, jongens, je hebt hier in de Europa League gewonnen. Bij STVV hetzelfde verhaal. Toch wel tegen Genk, terwijl nu, als je tweede staat, wees eens fier op je eigen wat je zelf doet. Als STVV-fan. Tuurlijk. Dat zijn ze ook wel, toch? Ja, maar natuurlijk. Anderen hoeft er niet bij. Dan nee, de rest hoeft er niet bij. En hetzelfde geldt voor Genk supporters. Robin, je bent graag op de club, maar ik hoop dat je ook graag vandaag te gast was in deze podcast. Ja, ik vond het heel leuk, het was heel gezellig. Leuk om jullie te leren kennen. Dankjewel om hier te zijn. Dankjewel ook Marnik en Christophe opnieuw voor jullie deskundige analyses. Dankjewel heel veel mensen voor de technische ondersteuning en dankjewel ook aan het publiek om hier te zijn. En dan horen en zien jullie ons volgende week opnieuw.